Ik douche al meer dan 15 jaar koud af of koud. Dus ik denk dat ik op die manier ook al mezelf goed getraind had. En ook omdat ik topsporter ben, is natuurlijk je vasculaire systeem al heel erg goed getraind. En omdat je 2 keer per dag traint, vrij intensief, zijn ook die longen denk ik al in best wel goede conditie. Dus ik vond dat ijsbad, dat vond ik eigenlijk heel erg leuk. En ik had het ook al vaker gedaan. En ja, ik heb nog nooit drugs gebruikt, maar ik denk dat het positieve drugs is. Want je wordt er zo ongelooflijk ja, blij van op een of andere gekke manier. Ja, dat als ik nu weer in een ijsbad zou mogen, zou ik het direct doen. Want het is echt heel erg leuk. En het voelt zo ontzettend goed. Je krijgt echt een boost. Dat maakt het gewoon een hele plezierige ervaring. Waar ik zeker niet... Nee, daar kijk ik eerder naar uit dan dat ik er tegenop kijk. Als je het nog nooit gedaan hebt, dan kan een ijsbad zeker eng zijn. Maar omdat ik er alleen eigenlijk maar hele positieve ervaringen mee heb, heb ik nog nooit de link gelegd met eng. Dus nee, voor mij was het echt heel erg leuk. En het ging ook heel goed. En ik was ook heel ontspannen en heel rustig en ik kreeg het niet koud en ik bleef gewoon... Dus ja, dat maakt het ook een positieve ervaring.